van sfeer, wat zoekt ze nog meer? Mijn oordeel, als is weer orde. Zo van dans, als is weer orde. Lijkt mijn body en dans onschut. Zo van sfeer, wat zoekt ze nog meer? Mijn oordeel, als is mijn orde. Staar hem lekker, als is mijn orde. Staar hem lekker, als het lekker is. Zij wachten, zij krijgen niks. Vat het gauw op, dan komen ze af. Wijn op de body van mij, zak af. Staar hem lekker, als het lekker is. Zij wachten, zij krijgen niks. Vat het gauw op, dan komen ze af. Wijn op de body van mij, zak af. Het zal weer jullie kaart staan. Jullie we doen het again record. Representing voor DJ Weedboy. En jou DJ Weedboy maken een voice. Zijn rocky voice. Ik was op prima, ik dan weer ruk. Ik wist niet wat ik in de plekken zit ik. Wie doen dat voor die kaart op laat, hoe weet ik. Wie doen dat dan zo lekker zoals ik. Weet ik, weet staar hem lekker als het lekker is. En zij wachten, zij krijgen niks. Vat het gauw op, dan komen ze af. Wijn op de body van mij, zak af. Staar hem lekker als het lekker is. En zij wachten, zij krijgen niks. Vat het gauw op, dan komen ze af. Wijn op de body van mij, zak af. Zij van dans, als is weer orde. Lijkt mijn body op de dans onschut. Zij van sfeer, wat zoekt ze nog meer? The founder Ruby Dean at the building and players. Right about now we are representing the DJ Weedboy. Boom bam bling.